my dad had seen a lot of people who play guitar and stuff who didn't work. So he said, you should make up your mind, he said, about either being an electrician or playing guitar. He said, I never saw a guitar player that was worth a damn. Daar zitten we dan in mijn Elvis-kamer, mijn Elvis museum, zo bijna zessenbollen. En ik denk dat elke Elvis-fan wel een eigen kamer had met al het materiaal wat er van Elvis uitgebracht is, want het is nogal wat. Ik ken je meer om je heen zien, alle cd's, dvd's, alle films van Elvis natuurlijk. We zitten hier in een eigen bioscoopje om het samen te zeggen. En je zit Elvis on Tour op het programma. En dat is uit 1922 een fantastische film waar Elvis ik een Golden Globe voor kreeg. Ik ging hier op Alve en toen jat ik Elvis voor het eerst op de radio, op de Nederlandse radio. Ik weet het nog goed, dat we het noemen Moody Blue. Ja, dat we in, ik denk maart 1970 zo'n beetje. En dat was de eerste keer dat ik dacht van, verrek, dat is een mooi nummer, dat is een leuk nummer. En ontietiert ik eigenlijk net zo heel veel met popmuziek, eerlijk zijn. Maar goed, het rekken wij wat op de achtergrond, want in die tijd wie Elvis net echt een grote naam in Nederland en er waren net zoveel van hem draait op de radio, dus ja, dat viert je dan weer. Tot het moment dat ik die een vriendje kwam te bjatsen. En ja, zijn mem die hier daar een plaat lezen van ene Elvis Presley en ik dacht verrek, die naam die ken ik. Dus ik ga vregen van mij bij die plaat draaien. Dat mocht. En we hadden die plaat echt werkelijk helemaal gries draait. Maar dat was het enige wat we op dat moment van Elvis zien. Tot 16 augustus 1970. Want ja, toen overleed Elvis. En dat was natuurlijk heel verschrikkelijk. Maar aan de andere kant, ineens kwam er alle materiaal vrij van Elvis. Er kwam van alles en nog wat uit. En dan ontdek je volle kanten van de man. Op het gebied van de blues, de gospel, de country, de rock and roll, de rockabilly. You name it, he got it. Ik zei al, Elvis is overleden op 16 augustus 1970. Hij was nog maar 42 jaar oud. En dat betekent dat hij in 1934 geboren is. Nou, 34, 2020. Vorig jaar weer eigenlijk een soort jubileum hier. Hij was zo 84 jaar oud geworden. Er zijn hele grote festiviteiten in dat jaar gepland. Het begon mij een That's the Way It Is, kwam opnieuw in de studie, in de bioscopen. Heel groot succes, meer dan 24.000 mensen in Nederland die film nog een keer zien hebben in de bioscoop. En er zou van alles en nog wat gebeuren. Ik hier in Burgum, want ik zit zelf bij het filmcafé Burgum en ik zit bij de radio bij RTV NOF. En we zullen van alles en nog wat we organiseren, maar ja, corona, dus dat voelt wat in het wetter. Ja, ik zei al RTV NOF, voorheen RTV kanaal 30. Ik had daar al een jaar of zo, inmiddels denk ik zo'n beetje een radioprogramma puur over Elvis. Dat heet The Elvis Experience. En dat maakte ik together met Harry Ettema. En Harry Ettema is eigenlijk een beetje begonnen als mijn zeg maar, technicus. Hè, degene die de plaatjes draaide en ervoor zorgde dat het goed in de ether kwam. Maar dat is de laatste tijd is dat steeds meer worden en het is nou eigenlijk meer een co-presentatie worden en dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, goedenavond. We zijn weer terug met de Elvis Experience live natuurlijk vanuit de studio hier in Burgum. En we begonnen vanavond met een kort nummertje. I slipped, I stumbled, I fell. En dat komt natuurlijk van de fantastische box There's Something for Everybody. I never thought I'd get kicked by your sweet talking lies. You got a bag of tricks. And when you got busy, I got dazzled and ja, je zit van alles. Acetates, een originele sunpersing, een mooi sjaaltje uit de jaren 70 wat Elvis in het publiek gooide. Zijn handtekening, nou hier is eigenlijk van alles en nog wat. En het is natuurlijk prachtig om hier als Elvis fan te zitten. Ja, ik hier het nieuws krijg over acetates. En een acetate is eigenlijk een soort, ja, het is maar een proefpersing. Een eerste persing om te jaren, waarom te jaren van hey, is die opname nou slagen of net? Ja, er ben natuurlijk maar een heel peer van bekend, want ja, hoeveel opnames moest meidje om even waarom te lusten als het goed weer. En dit is een acetate van het nummer Danny. En dat is een hele speciale, want dit nummer is opname van de film King Creole in 1958. Alleen het is in die tijd nooit officieel uitgebracht. Het is pas uitgebracht in 1978.
Maar deze acetate die stamt dus uit 1958, uniek exemplaar. Ja, in 1958 ging Elvis naar Duitsland voor een deel van zijn tjensttijd. Hij had dat tot 1960 zitten. En in die tijd toen woedde natuurlijk wel een beetje biblo op het gebied van de Amerikaanse muziek. Ja, Spotify, internet, dat heerst al net. Dus wat gebeurde er? Er kwamen gewoon singeltjes via de boot van uit Amerika naar Elvis daar. En die singeltjes die waren verstuurd door WHBQ. Dat is een radiostation waar een goede vriend van Elvis DJ weer, George Klein. Ja, en deze single is dus bij Elvis, die had Elvis echt zelf in handen gehad, die had er ik draait. En toen hij voortging uit Duitsland, ja, toen hield er natuurlijk net zo vol meer aan. Dus toen joeg er ze voort aan de jongens en famkes die daar om hun struinen natuurlijk. En het mooie van dit exemplaar is dat hij dus zowel een paraafje opzet had als zijn handtekening. All right. Well, I'll be back, yeah, I'll be back, like a homesick train on a one-way track. I gotta travel and hit the gravel, but I'll be back. I'll be back. Het zit er alweer op. Het gaat altijd snel zo'n uur Elvis muziek draaien en natuurlijk hartstikke leuk om de gearworking met Harry met name daarin te brengen. Dat jouwt het een beetje een ontspannen sfeer. Hè. We komen de studio in en op dat moment bedenk ik van, nou, dat zal ik jou dus even draaien. Dan maak ik een liedje, mijn nummers die ik dan draai en ondertussen bedenk ik wel wat ik daarover vertellen wil. Ja, zo nou dan pak ik de telefoon erbij om via Wikipedia natuurlijk even wat laatste informatie te halen, want alles zit natuurlijk net in de hollen, maar het meeste wel zo langzaam gaan. En dat is gewoon hartstikke leuk om te dwaan. Ja, het is nu 2021, het is eigenlijk moeilijk voor te stellen dat Elvis al langer deed is dan dat er leefd had. Hij heeft die in 2020, in maart 2020, weer lieke lang geleefd dan dat er deed weer. Ja, en dat weer voor mij ook een reden om in die tijd een speciale tatoeage te leggen. Daar had ik lang over nagedacht. Maar uiteindelijk had ik gedacht van ja, ik wil dit toch eigenlijk wel, omdat het heel dicht bij me stiert Elvis natuurlijk wat dat betreft. En de tatoeage is net een gezicht van Elvis of iets in de geest van dat is altijd wat moeilijk en liep het dat al wel. Ik ga keren voor het logo wat hij bedoelt, TCB, en dat staat voor Taking Care of Business. Mijn tattoo. Ik had er al heel lang over nagedacht, maar ja, ik ben over jou gefrustreerd, dus dat maak ik wel een keer. En de tatoeage is TCB en dat staat voor Taking Care of Business. En dat is eigenlijk het logo van Elvis. Dat zie ik op zijn vliegtuigen, dat zie je op zijn brievenhoofd en al dat soort dingen meer. En hij joeg het ik als een kettingje uit aan zijn vrienden. Het is net een originele, maar dit soort kettingjes joeg hij dan uit inderdaad. En ik vond het wel passend om dit te doen in het jaar dat Elvis lang leeft had als er verstoren is. En meestal alles doen behalve bewegen. Oké. En meer is er net om. Eerst even een zwart lijntje en een kist bij. Ik ben in Burgum, rent een tattoo shop, one and only. Ik begin eerst even met de boetlijn, de zwarte boetlijn. De zwarte boetlijn is belangrijk voor tattoos. Maakt het houdbaar, leesbaar, zwart gaat het langs de mij. Doe ik eerst even een licht stukje en kan de beste man even wennen om het heerlijke gevoel. Ja, ik maak eerst de zwarte boetelijn met een heel licht clusterke nuddels en de inkt wordt onderhoeds onbracht en de hoed sluit zich weer om die nuddels heen en houdt de inkt vast. En geeft geen kant meer op, het wordt inkapselen door die hoed. En zodra het genezen is, zit het vast. Ja, ik kan net zozeer wat met Elvis. Ik wil zwier respect voor de beste man wat er al gedaan had. Alhoewel ik een paar stijlen had van de zwarte muzikant, maar dat maakt het even niet uit. Ik denk dat iedereen uiteindelijk wel iets met Elvis had, maar die hebben meer dan de oor inderdaad. En wat Rento zei over
zwarte muziek en dat soort dingen is natuurlijk ook een beetje stad. In de jaren 50 weer Elvis degene die mij dus met zwarte muziek eigenlijk probeerde. En als blanke zwarte muziek eigenlijk nou ja, acceptabel maken voor het blanke publiek. En daarmee had dat ik wel weer een stukje probraak veroorzaakt voor de zwarte muzikanten die oor misschien net aan de bakkant zijn. Treden, ja. Ja, prachtig. Hartstikke mooi. Hij staat erop. Helemaal klaar. Mooi. Blijf mij. Dank Rendo. Blijf erop zitten. Hartstikke mooi. Ja, ik ga hem niet schrikken een hele protte, zeg maar, Elvis items inletten die ik in de loop der jaren verzamelen ga. Want ja, als het 40 jaar volhoudt als Elvis fan, dan komt het natuurlijk van alles en nog wat in. Maar wat ik wel heel interessant is en heel leuk is om te vertellen, is dat ik een hele soort bootlegs van Elvis verschenen ben. Nou, wat is nou een bootleg? Ja, een bootleg is eigenlijk een illegale plaat. Je mag je voorstellen in de tijd dat Elvis onder contract was bij RCA. Toen werd het dat eigenlijk alleen nog bepaalde opnames die waren naar boeten gebracht. Net alles was natuurlijk uitjongen. Omdat het net commercieel interessant weer, of omdat het kwalitatief net helemaal goed weer, of om een orenreden. Maar in ieder geval, de echte fans die wonen dat als zo'n ding natuurlijk al gewoon graag gaan. Maar als het net uitjongen werd officieel, ja, dan was het zelf maar. En er waren er dus fans die brachten dat inderdaad zelf uit. En in 1970 is de allereerste bootleg verschenen van Elvis. Ik ga hem hier toevallig. En dat is Please Release Me. Dus alsjeblieft, release mij. Dat is een hele mooie titel natuurlijk daarvoor. Het is een hele simpele bootleg, zoals het lijkt. Hij is in 1970 dus uitgebracht en hij is makker door Nederlandse fans. Ja, en die Nederlandse fans die dachten van wij maken een plaat van Elvis en die verkepen we. En daar hadden ze 400 van mij te letten van deze plaat. En die 400, die hadden ze op een gegeven moment perst, dus maar, en die hadden ze gebracht naar een meeting in Luxemburg. En in Luxemburg, ja, daar kon dit pareltje naar voren toe en iedereen wilde dat ding natuurlijk graag gaan. 400 van die dingen. Ik kan het even zien als het label ik even zichtbaar is en dergelijke. Zo, er zit Aaron P, want er mocht natuurlijk net Elvis op staan, want dat is al illegaal. Maar er zijn 400 van perst. En die 400 die gaan uiteindelijk hun wij naar de fans van. Maar dat was best een interessant en spannend verhaal, want omdat het illegaal weer, mensen schieten benauwd dat ze pakt worden zoen. Ze schieten benauwd omdat ze dachten van ja, straks worden we pakt met al die platen als we daarheen rijden naar Luxemburg. Dus wat hadden ze nou dienen? Ze had 250 platen in één auto dienen, daar ben ze heen erin. En een andere jongen zit in een andere auto, hier 250 platen mee. Dus dat als één van beiden nou pakt wordt, hebben we in ieder geval nog 250 platen die we verkeerd kennen. Nou, het is al goed slagen. Alle 400 platen vonden wij naar de fans. En het was een groot succes. De platen Sint-Wurg zijn natuurlijk net meer te krijgen. In 1979 is er nog een keer een illegale herpersing van gekomen. Maar deze die je hier goed zeggen, is de originele versie. Ja, ik ga je nooit in Noorden verteld door die plaat, maar het is natuurlijk veel leuker om er even naar te luisteren. En ach, we gaan nog een oude plaat spelen hier staan. Dus ik zet hem even op. Ik krijg toch even een gevoel van wat het is in de jaren 70. Elvis op een illegale Nederlandse bootleg. Ja, ik kan natuurlijk die hele plaat draaien, maar dat wordt ook al wat lang. Maar de bootlegs, ja, dat is wel een dingetje in de Elvis-wereld. Er is een prachtig boek aan het leren verscheen met alle uitgaves tot dat moment. Ja, en dat boek dat haak ik vanzelf ik. Dit is het boek. De Bijbel op het gebied van Elvis bootlegs eigenlijk. En er staat werkelijk van alles in. Al je opnamen
op alfabet, alle verschillende uitgaves. Het is werkelijk onvoorstelbaar wat hier als kat aan informatie in zit. Ja, de Bootleg Bible zei ik al. Het is een onvoorstelbaar verhaal waar de vinyl records from 1970 to today. Het is natuurlijk een periode oud. Maar hier zit dus vanuit het allereerste begin, Please Release Me, tot ja, de huidige tijd. En het is een prachtig boek. Er staan net alleen nog bootlegs in, maar ook hele verhalen over die bootlegs, hoe ze tot staan komen binnen, enzovoort. En zo nou nog een prachtige tekening die erin zit van Ger Rijf. En dat is de man die eigenlijk voor Nederland heel belangrijk geweest had in die tijd. Zelfs die ik vind ik ken. Ja, hier heb ik een hele mooie tekening van hem. En natuurlijk de verhalen over de bootleg zelf. En wat mij betreft, een van de belangrijkste bootlegs is toch wel de $1 Million Quartet. Een sessie uit 1956, waar Elvis together met Carl Perkins en Jerry Lee Lewis in de studio kwam van Sun Records. En daar gewoon een jam sessie hield. Ja, is legendarisch en dat die opnames bewaard blijven binnen is gewoon fantastisch. Johnny Cash zou er ik bij aanwezig wezen, maar helaas die staat net op de plaats zelf. Ik ga hem ik trouwens, ik kan hem er wel even bijpakken. En dit is hem. Dat is een hele eerste persing van de bootleg, der bootlegs wat mij betreft. Fantastisch. Maar de bootlegs, dat was op een gegeven moment toch een behoorlijke industrie. En daar kan een protte geld in om. Er zijn een hele protte invallende westen door de FBI, bijvoorbeeld bij beurzen en dergelijke, waar bootleggers oppakt waren. Maar RCA die kon eigenlijk net langer de wens van de fans negeren. En die had toch van, wist wat, wij beginnen dus eigen verzamelaaarslabel. En dat is in 1999 gebeurd, met de Follow Their Dream label. Een fantastisch verzamellabel. Ik had er natuurlijk een hele protte van. Ik kan er ze wel eens even in je bijpakken. Nou, even zien, willekeurig. Dit is bijvoorbeeld Elvis Presley's Chicago Stadium, waar live concerten opstaan van Elvis. Prachtig mooie uitgaves, met een hele protte informatie. En op die manier maakt het RCA de Elvis verzamelaar toch ontzettend blierd met geweldige uitgaves. Een van de mooiste uitgaves ooit van hun is recentelijk verschenen en dat is deze monsterproductie van That's the Way It Is. Wat ik al zei, vorig jaar op een nij in de bioscoop uitkwam, met groot succes. En het vertelt het verhaal hoe de film uit 1970 bij Elvis volgen wordt door de live camera's. Tijdens die tournee of optredens mag ik zeggen, in Las Vegas, in de Las Vegas Hilton. Meer dan 8 cd's, groot boek erbij en ontzettend volle informatie. Hartstikke sfeer natuurlijk, prachtige uitgave. Ik ga nou een hele protte channel letten en verteld over wat ik al had van Elvis. Ik kan oren erop laten natuurlijk, maar goed, dat geeft ik wat te vier. Ik wil hem toch nog één ding channelen. Eén ding waarvan ik denk van ja, dit is wel uniek. Dus ik pak het er even bij. Het zit in deze geweldige shell, het boek der boeken. Ik zal maar even uithalen. Dat is best nog een operatie. En het is een boek, ja het is een fotoboek. Een fotoboek van de fotograaf Alfred Wertheimer. En ja, dat is een fotograaf die in de jaren 50 Elvis volgde, 1956 om precies te wijzen. En had daar fantastische foto's maken. En die foto's, ja, die dreven wat in de vergetelheid te rijden. Waar het niet dat ene Ger Rijf, ik heb hem schrik al even neemt, deze man opspoord had en zei van die foto's daar maar iets mee doen. En toen ben er een hele grote foto's verschenen en later is dit fantastische boek ervan gekomen. Het boek, een mooi boek, hartstikke zwier, maar prachtige foto's, die makken binnen terug. Deze man, Alfred Wertheimer, die had hem gesigneerd. Dit is nummer 1220 van in totaal, ja hoeveel ben er? 1956 exemplaren er uiteindelijk drukt. Ja, het is een schatkamer om foto's. Echt onvoorstelbaar hoe hier het verhaal uit 1956 verteld werd.
En een goede foto vertelt natuurlijk veel meer stoezenpunten. Nou, je hebt hier nou even te gast geweest in mijn Elvis hok, zoals ik het dan altijd maar neem. En dat is natuurlijk hartstikke leuk, maar je kan natuurlijk elke 2 weken op Vreetiongen tussen 8 en 9 luister je naar RTV NOF. En ben je net in de buurt, ben je net in Achtkasper op het eerste deel, dan kan je natuurlijk altijd via internet www.rtvnof.nl. Ik zit daar te gerren met Harry, elke 2 weken van je kleer om een mooi programma te maken. En als je dus een keer inbellen wil